Holy shit, nou dit is echt het meest beveiligde gebouw van heel Nederland. Dit wordt even een kleine disclaimer. De acties die in deze video worden uitgevoerd zijn gemanipuleerd door artificial intelligence, AI software en verschillende editing software, zodat de video leuk wordt om naar te kijken. De overtredingen die zogenaamd worden gemaakt in deze video zijn niet realistisch en worden niet in het echt uitgevoerd. Mensen, welkom bij deze nieuwe video. In deze video gaan we lekker een stukje rijden. Het is veel beter weer. Ik kan gewoon in mijn trui rijden nu. Er is een beschermer natuurlijk onderaan. Maar mijn plan is om deze video gewoon volledig niet te editen. Behalve als ik heel lang bijvoorbeeld stilsta. Maar het doel is dat deze video gewoon lekker wat langer wordt. Geen gekke dingen gebeuren. Het wordt gewoon een beetje een chill ride. Zonder dat er hopelijk te veel gezeik met mijn bikey. Ik heb een hele grote aankondiging gedaan. Op mijn Instagram heb ik het in mijn story gezet. Ik heb een nieuwe carburateur gekocht. Omdat deze aan alle kanten gewoon niet meer goed was. Het reed gewoon niet meer fijn. Ik kon de folderbak niet eens openmaken, want die schroefjes zijn niet meer goed genoeg. Dus ik heb een smart carb gekocht. Dus ik ben heel benieuwd hoe het gaat. Maar je hoort nu ook, mijn carburateur die wagen gewoon van uitvallen. Nou, carburateur niet, maar een motor. En het rijdt echt verschrikkelijk kut. En binnenkort ga ik ook zelf mijn blokje helemaal onderuit halen. Dan ga ik mooi even mijn cilindertjes, ik ga mijn ene cilinder die ik heb, ga ik mooi even de zuiger uithalen. En dan de zuigers, deze zuiger weer vervangen. Maar zoals je hoort, dan wil hij soms wegvallen. En dat is wel echt stervensvervelend. En dat wil ik zoveel mogelijk voorkomen, zoals jullie wel snappen. Want hier heb je dit. Dan valt hij gewoon heel random opeens weg. Ik weet niet wat het is. Ja, het is echt een kutafstelling, maar ik heb mijn carburateur al 3 keer opengemaakt. Speurs heb ik uitgeblazen. Daarna liep hij fantastisch. Geen gestotter of iets. En dan rijd ik zeg maar een week of zo en dan opeens valt hij weer uit. Dus ik ben helemaal klaar met sproeiers. Oh, dat was het. Ik ben dus echt helemaal klaar met sproeiers en ik wil het overstappen naar dus een metering rod. Dat is eigenlijk dus een Smart Carb 2. Die gebruikt geen sproeiers meer. Als ik hem binnenkrijg, ik denk over een week of iets dergelijks, dan ga je natuurlijk volledige video's over maken. Over de installatie en wat het doet en de performance ervan. Maar het is wel leuk om te mensen dat dat dus allemaal eraan komt. En ik hoop dat jullie er ook heel veel zin in hebben. Want het is wel iets speciaals. Dat is vooral omdat het namelijk zoveel kost. Dat maakt het eigenlijk speciaal. Maar die honden willen racen volgens mij. Kijk dan, woehoe! Die hond redt gewoon even een dik 35 voor een uur. 37, what the fuck? Daar ging het voorwieletje een beetje. Ik vind het dat die soms zo kut loopt. Want het klinkt gewoon echt alsof die verzuipt. Grappig om ook weer te zien. Ik was naar
ook muziek en zo. Hij doet basgitaar als ik het goed heb. Correct me if I'm wrong, Lens. Ik heb dus van een vuur, ja, ik woon hier dus echt al denk ik meer dan 13 jaar. Ik doe het meer. Ik weet nog steeds de weg hier niet goed. Maar ik denk dat ik voor naar rechts ga. Dat was een mooie, ik weet niet wat het was, derby of zo van de Aprilia RS. Dat was wel een 50er. Maar wat even een heerlijk weer, jongens. Ik heb er gewoon alleen mijn truitje aan. Met een thermootje. En dit is echt perfect. Ik ga trouwens hier naar links doen. Maar dat is echt wat anders. Parkway, oh nee, jawel. Ja, ONC, ON Classic, zo. Ik ben hier dus al een keer binnen geweest, ongeveer, ik denk 7 of 8 jaar geleden ben ik daar binnen geweest een keer. Weg of zo. Het zijn lekkere van die ja, wegen met bochtjes. Maakt het rijden overal wel wat leuker. Want ik hier naar rechts moet. Ik weet het niet meer, ik volg gewoon deze grote weg. Ik ken de weg hier totaal niet namelijk. Daar zie ik van een kruispunt, dan gaan we daar naar rechts toe. Ja, daarachter gaan we naar rechts toe. Oh ja, hier ken ik het trouwens wel. Dit is nou de grote weg volgens mij. Ja, dit is nou de grote weg. Als ik zeg maar net, toen ik die gasten die scooter en die brommer echt gewoon naar links ging, dan was ik zeg maar binnen no time hier. Dan ga ik altijd rijden met mijn scooter en mijn brommer. Dit is echt een beetje cruisen gewoon de hele tijd. Maar ik moet wel ergens een keer naar links kunnen, want ik moet er weg op, zeg maar. Of zo lekker jongens. 2-tak it is bro. Wat rijdt het? Ik kan jullie vaak wel zeggen, dat ding heeft echt zijn kutmomenten, maar even als hij gaat hij echt wel lekker hoor. Hij kan echt wel lekker rijden, dat weet ik zeker. Maar ben ik nou weer joh, ik weet echt niet waar de fuck ik ben. Ik heb voor gevoel dat kom ik hier net vandaan. Alsof ik hier net zeg maar rechtdoor reed, in plaats van dat ik naar rechts ging. Of dat ik, ja. En nu ga ik weer naar links toe. Maar ben ik nu in een oneindige loop aan het rijden? Is dit niet een oneindige loop? Oh nee, nee. Volgens mij... Ja. Oké, nee, dat klopt. Dit klopt wel wat ik aan het doen ben. Maar... Ben ik hier net langs gereden, toch? Nee.
er gewoon bestaat. Ik wil zeker deze groene licht hebben. Please, rijd door, rijd door, rijd door, rijd door. Yes sir, yes sir, yes sir. Lekker. Nou, daar is het in jongens, maar ik zie er alleen niet. Ik mag hier dus inhalen, hè? Maar dat doe ik niet. Want ik rijd netjes de temperatuur. Ik rijd netjes de snelheid die ik mag rijden. Ik doe geen gekke dingen. Ik moet hier naar rechts toe. Engine brake, engine brake. Oké, engine brake doet het niet. Ga ik naar rechts open. Word groen. Word groen. Oh, kut, een bus eerst. Yes, we made it. Ik had mijn clip zitten. Oh ja, ik had er aan staan. Wil jij in de video komen? Je ziet er leuk uit, dus ja. Dat ga ik echt zo inknippen, hè? Nee. Ja, echt wel. Echt niet. Jawel, ga ik echt wel doen. En dit ook. Moet je even eroverheen met je stoffen. Doei. Dus schatje, tot vanavond. Geen muziek aanstaan, maar nog steeds weer lekker aan het zingen. Die meneer was niet blij. Oh. Ik vind altijd voor oude mensen vind ik het wel zielig, want het maakt wel veel geluid. En ik denk dat, ja, ik weet niet, alsof ze zijn wel doof, maar ze zijn wel meer gevoeliger voor of zo. Doorgaande weg, weer naar links. Gok ik. Never was much of a romantic. Jezus, je kent de tekst niet eens, jongen. Het is echt erg. Ik luister geen muziek, maar dit wordt het leuke stukje naar huis rijdende. Als vinder. Sumo. En ja, ik ben dus begonnen met wheelies oefenen. Dat is wel leuk trouwens om te vermelden. Ik heb eergisteren voor het eerst geoefend. Met zeg maar echt dat ik stilsta, dat ik een beetje mijn voorbeeld omhoog doe. Ja, ik kan je zeggen, het was spannender dan ik dacht hoor. Zeg maar.
ik weet niet wat het kind gaat doen. Maar hoe heet dat? Ja. Het gaat wel, zeg maar, langzaam beter. Als in... Hey, ik hoorde geen gestotter. Zou dat komen omdat ik hem het goed heb afgesteld? We don't know. Want zometeen stond het weer. Ja, hier, daar stond hij alweer. Nou, zie je ook een hogere toeren nu. Ik ben lekker chill aan het cruisen hier. Maar ja, dit soort stukjes kan ik hem uitknippen. Ik hoop wel dat jullie genieten van deze raw sound, want ik heb namelijk mijn microfoon alleen op de achterste van mijn GoPro. Ik heb zo'n Mediamond. Daarmee kan ik aan de voorkant geluid opnemen en aan de achterkant. En ik heb nu aan de achterkant aanstaan. Ik ben heel benieuwd wat jullie daarvan vinden. Rijd door, alsjeblieft, rijd door. Pro, waarom? Ik weet trouwens niet of ik vanaf hier... Ja, ik kan wel. Ik weet niet of ik vanaf hier kan komen waar ik eigenlijk naartoe wil gaan. Maar ik hoop gewoon van wel. Ik kan trouwens... Ik volg wel gewoon deze weg. Kijk waar ik uitkom. Oké, dus even kijken. Ik denk dat ik hier naar links wil, eerder. Ik moet natuurlijk naar de stad toe. Als in het centrum. Oké, dit is absoluut niet, denk ik. Kan ik er echt naartoe? Nee. Uh-oh, we zijn er kwijt, best. We zijn er kwijt, hè, jongens. Waarom zetten ze er geen doodlopende weg bij dan? Dat snap ik even niet. Oké, dan had ik toch daar naar links gemoeten daarnet. Ah, het is altijd zo leuk als zo'n kindje naar je zwaait. Dat voelt me gewoon, dat voelt gewoon echt weer als vroeger. Gewoon, toen ik zo'n kindje was en ik zag een motor, was ik ook smoor verliefd op zo'n ding. Ik heb altijd al gewoon een soort van, ja, ik weet niet wat het is. Ik heb soort van al, dat ik zo van aangetrokken werd altijd al door motoren. Ik weet nu dat ik de goede weg uitkom. Ja, ik had toch al deze weg moeten pakken net. Oh, het gevaar ook met al die kinderen hier. Je moet er maar eentje even niet zien ofzo en boem. Kan ik hier dan langs? Ik heb echt geen idee. Oh, die zit, dit is echt het meest beveiligde gebouw van heel Nederland. Ik denk dat ik zo moet rijden. Kom ik dan uit bij de grote weg? Ik heb geen idee waar de fuck ben ik. Ik denk, ja, ik kom wel bij de goede weg, maar ik ben gewoon... Ik ben ongereden, denk ik, of zoiets. Nou, ik weet het niet, joh. Trouwens, ik moet naar links toe hier. Wil je lekker langzaam rijden?
Dankjewel man. Dikke BMW, het is GS of zo? Oké. Ah. Heel saai. Goeie kikker man. Ja. Hoe hard gaat zo'n ding? Te hard. Hard genoeg. Ja, oké. Ja, die van mij gaat dus niet zo hard hè. Hij trekt misschien wel wat sneller op. Dat is 125 cc. Dus gewoon A1 motor. 150. Hè? 150. 125. Oké. Dus dat is gewoon A1 rijbewijs eigenlijk. Het trekt als een schooljongetje denk ik. Hè? Het trekt als een schooljongetje. Ja, het is heel licht. Ja, dit ding weegt 88 kilo. Ja, dit is Echt niks. 80 kilo. Ja. Hey, ja, joh. Huh? Ja, ik doe de laatste tijd ben ik een beetje wheelies aan het oefenen. Ja. Dan gaat hij veel door zijn vering heen. En dan kan die ketting misschien losschieten. Hey, kik hem al zo'n gast. Vind ik altijd wel heel hard om even tegen te komen. Maar even zo'n motorrijder, even gezegd met praten, weet je. Ah, dat is een coole helm. Maar zou hij lekker aan het cruisen zijn of zou hij gewoon werkverkeer aan het doen zijn? Wat zou het zijn? Ik heb geen idee. Het is altijd leuk om mensen tegen te komen op de motor. Het is altijd gewoon gezellig. Amazon jongens, dit is een leuk verhaal. Ik heb dus een eigen bedrijf, dat weten niet veel van jullie. Maar ik heb een klant en dat is Amazon. Ja, het is heel complicated als je het zo wil noemen. Maar ik werk voor Amazon, het is een klant van mij. Het is heel grappig om erover na te denken. Maar het is echt zo. Ja, wat ik dus echt aan het leren ben is om die clutches een beetje onder de knie te krijgen. Dus echt dat ik weet wat ik doe. Wanneer ik omhoog doe, dat ik altijd in de goede toeraantal zit. En verder ben ik ook aan het leren om die achterrem helemaal onder controle te krijgen. Dat gaat echt wel beter. Dit is de tweede keer net dat ik het een soort van doe op een dag. Dus ja, hartstikke leuk. Mensen, bedankt voor het kijken. Like en abonneer als je het nog niet gedaan. Dat helpt mij enorm.
gaan we op naar de 2000 abonnees. En tot bij de volgende video.